Goeie en welkom bij Noorderwien. Deze bijzondere en speciale uitsturing gaat over muziek, gaat over het verliezen in een band, maar uiteindelijk over nog meer bands en muzikanten. Ja, dat klinkt al even cryptisch, maar het is vriend kreeg een prachtig mooie cd. Dat ging over de band Blackfire. 50 jaar muzikaal feestje wat op deze plaat viert, met een reunie op het beeld, want ze komen namelijk van het beeld. En voor mij werd het een reden om een van de founding fathers van deze band uit te nodigen voor een wat langer partij. En dan had ik het door Siets Schat. Hij is een van de weinige leden nog van het eerste oren, want het begon ooit met een orenband. Het heette Stand By. Daar zie je het in Siets, Agen van der Zee, Jan Smedinga en Frans Poorten. Leuk dat je er best, Siets. Welkom. Alleen dat doen we Agen binnen nog, denk ik, hè? Ja, dat klopt. Maar ik moet je even corrigeren. Want de band Stand By, toen waren Agen er nog niet bij. Dat was met Mointe Terpstra. Hè? Dat waren Jan Giro, Jan Smedinga, heette die in ons tijd. Ja. Want zo heet die echt namelijk. En Frans en Mointe en ik. Oké. En daar kom je misschien haast wel op. Maar toen het later Blackfire was, is toen of alle krek ervoor waren Agen er al bij. Dus Stand By, daar had Agen niet in speelt. Nee, oké, want ik voel een listje bij naam, dus die is die naam er wel bij, maar dat is een fout dus. Ja, fout. De zin, ik kan misschien eerst wel even in kort schetsen. Wij zijn in 1971 begonnen met Stand By. Daar heb je tot 1974 of tot 75 in die samenstelling gespeeld met Mointe en Frans en Jan en ik. Maar eigenlijk kreeg voor 75 toen was Mointe, die moest in dienst. En die moest bij de marine, dus die was voor te varen. En toen hadden wij Agen als vervangende drummer vroegen. Toen was het 1975, toen kregen wij dat project met Do It aan boord. Nou, daar kun je misschien nog wel even naar horen. Maar toen kwam Mointe, waarom u dienst, maar die zei ik stop met muziek maken. Die wou leren en die wou aan het werk en weet ik veel wat. En toen hebben wij toen is Agen vast bij de band komen. En toen is de naam veranderd in Blackfire. Ja. Door het project wat wij aanboden kregen van Art van Halm. Dat was een single die wordt uitgebracht. En die mochten wij uitvoeren. Dus zo is Agen er eigenlijk bij. Ja, dat was ook een heel lid. Ja. Dat was in het begin nog even een bijzettafeltje, zeg maar. En toen in 75 kwam je vast bij de band. Ja. Want hoe lang wist u toen al actief in de muziek? Nou, wij zijn in 71 begonnen en ik een paar jaar daarvoor, sinds toen was ik 16, dus ik denk dat ik met 14 een oude gitaar kreeg en daar eerst eens wat snaren bij zoeken bij Bob de Jong in Lult. En daar prutste ik dan wat om en toen kocht ik van Jan Heide van de band Saint Anne, dat is eigenlijk de oudste band van het beeld. Daar kocht ik mijn eerste gitaar van en zo heb ik me dat ik heb mezelf aanleerd en dan ging dat met een pick-upje en dan gewoon maar met spelen. Toen haast verder natuurlijk nog geen internet en computers en het enige wat ik had een gitaar en een stemfluitje en een pick-up met een opklapdeksel en daar kon ik dan Rory Gallagher draaien en dat met spelen natuurlijk. Ja, wat hier is dan een leraar of zo? Of moest het zelf wel weer uitzien? Ik heb het zelf eigenlijk uitzocht. Want die akkoorden, en als dan ook nog Rory Gallagher pakt, dan dat... gewoon oefenen natuurlijk. En ik had een boekje waar de akkoorden in stonden met de vingerzettingen. Nou, dat waren oefenen. En toen in laatst 71 was dat, dan liep ik wel naar het jeugdhonk in Sint-Anne. En dan waren Jan Giro, Jan Smedinga, ik laat hem eerst nog maar even Jan Smedinga noemen, en Frans Poorten, die waren in de fietsenwerkplaats van Frans en die waren aan het oefenen met Jan Hooinga als drummer. En ik denk, dat is wel leuk. Dus ik op een gegeven moment, ik sta binnen en dan maak ik even een praatje. Nou, na 5 minuten was ik de naaie liedje erin staan.
Alleen toen stopte Jan Hooijengaard, want die had niet deze compleet drumstijl, dus die hield hem het op. En ik was al wat aan het oefenen met Mooi Terpstra. En toen zei ik tegen die jongens, nou, ik kan mijn Mooi er niet bij vragen. Dus zo gezegd, zo gedaan. Dus toen hadden we een complete band. Ja. Ja, Ja, en van het een komt het ander. ja. Toen heeft het leven, wie dit een protte reisje van beeld naar layout en daar gebeurt het? Of wie er op het beeld Nee. echt wel wat van een scene of zo? Ja, nou, ja, dat begon wat later, was die scene veel groter. Maar eigenlijk had dat toch altijd wel zo geweest. En er waren, nou ja, Saint Anne, die waren dan voor ons. En verder waren er ook nog wel wat, ja, een beetje wat stemmingachtige bandjes. Je is de stemmingsorkestjes natuurlijk. Hè? Ja, en wij waren dan zeg maar de tweede rockband, om zo maar te zeggen. Hè. Maar met die Jan Heida en Tjeerd Lont en Jacob Bil, dat waren nooit mijn grote voorbeelden. Want die hadden al een rockband. Die hebben maar een paar keer optreden trouwens. We hebben nou 1 keer te gaan met hun optreden. In 73 was dat. Dus dat vond ik wel heel bijzonder met mijn voorbeelden. Alleen toen had de man, die hadden van tevoren waren wat zenuwachtig en die hadden wat te veel dronken. Dus dat ging niet echt zoals dat ze graag. Dus, maar verder was het hartstikke leuk. In de KLM loods waren dat, die staat er al lang niet meer in zijn tanden. Dus dat was wel een bijzonder moment. Ja, want een uitgebreid live circuit wie er natuurlijk net. Nee, maar toch. Wint er wat kroegen of net? Ja, wij spelen natuurlijk in de omgeving, in mijn naam, in Belsum natuurlijk. Bij Willem hebben we nog wat gespeeld, in de Monty Bar. En toen begon Tom ook, daar hebben we ook nog wat gespeeld. En we spelen ook een heel soort bovenin bij PSS Moddergaard en die komt draaien. Daar hebben we ook een boel gespeeld en boven in Groningen. Daar hebben we wel gespeeld. Altijd de bekele vlaktes, Jerk wel. Ja, hè? maar dat waren altijd wel mooi aan hem. En zo, dat langs wel. Wouden en Rens Begeest, nou dat kwam ook dat we Alex op een gegeven moment troffen nou. Alex Bouma. Ja, en die bood hem aan als manager. Dus daar spelen we heel veel in die contraien. Ja. En ja, dat was altijd hartstikke leuk. En ook nog wel een mooi verhaal over te vertellen. Toen speelden we ook in PSS Moddergaard in een feesttent. Nou, en dat was natuurlijk toen nog een feesttent met houten paal en skeerlijn en zo. En op een gegeven moment wij staan te spelen op de ene kant van de tent. En toen donderde dat hele achterste eind van die tent donderde in ander. Want we waren in die paal klom en die had die touwenboor losgemaakt. Dus dat was paniek natuurlijk. Nou tegenwoordig dan had de RBS6, die had er natuurlijk al met 3 auto's op de stoep staan. Breaking news, hè? Maar dat waren, de boor een beetje omhoog en iedereen keek naar anderen aan. Zo van leven waar ik aan gaat. Nou ja, iedereen weer dus met z'n allen de paal weer omhoog en de touw weer vast en muziek. Tropbeuken. Ja. Dus dat is een heel verschil met nou. Als nou in een feest en speelt, dan moet er bewaking en de brandweer moet komen. Maar dat zien dat het brandveilig is en weet ik veel wat het alle gaat. Nou, dat voelt toen alle wel mee. Dus om te spelen ook, het waren alle veel makkelijker dan nou. Ook voor de kroeg-eigenaren en de zaal-eigenaren. Nou moest een heel gedoe uithalen. Kost handvol geld. Moest security hebben en van alles en nog wat. Dus dat was een prachtige tijd eigenlijk. Ja. Het is pionieren eigenlijk. Ja. Want je kwam natuurlijk net letterlijk maar uit de jaren 60. Dus dat wie al een hele mooie basis, denk ik, in Friesland. Van een heel soort muziek. Bands, live circuit. En Jim kon dus wel best wel aardig op het plakken spelen dus. Ja, absoluut wel. En toen wordt het ook wat verder in de landen natuurlijk. We hebben eigenlijk wel ben we bovenin blijven. Maar toch, toen kwamen we verder en wat Drenthe, Overijssel. Maar de basis die lag hier duidelijk in Friesland en rond het beeld natuurlijk. Maar ja, daar waren niet het bekendst.
Er is toen Rory Gallagher, wie de tijd van de opkomst van Led Zeppelin en dat soort bands. Ja, sinds Led Zeppelin wel al wat eerder natuurlijk. Nee, Rory Gallagher ook wat, maar dat waren op een of andere manier mijn voorbeelden en nog steeds. Hoe kwamen ze toen die LP's? Hellen ze hier uit jouw lijnen? Oudboy, bij Van een Akker en wat haast er nog meer? Poort, toen al of net? Nou, dat weet ik ook niet. Van een Akker die zat er op het eind van op het begin van een Nijstad, daar op de stille kant. En wat haast, ja, weet ik, nou, Wobbe, die waren het. Wie Wobbe direct al of net? Die waren er ook al, ja. Volgens mij, ja, die waren er volgens mij toen ook al. In het begin 70er jaren. Ja. Ja, die had natuurlijk ook wel heel wat voor de Friese muziek betekend met Poolsplace haast toen. Ja. En? Ja, die waren er wel, want ik heb nog die LP van Poolsplace, die heb ik nog bij Wobbe gekocht. En dat waren ook heel in het begin, waren ook denk ik rond 1970. Misschien nog wel in 69 of zo. Ja. Ja, trouwens luister je nog een heel boek over. En ik een wel bijzonder verhaal. Ik zei die in het landelijk best wel aardig, wat dat onbelangrijk. En, maar goed, die invloed toch, Rory Gallagher, dat soort muziek? Ja, dat soort muziek, ja, absoluut. En de Stones wel, dat waren ook wel, dat vond ik ook wel mooi. En nou ja, daar oefenden ze dan ook bij. En die begonnen ze in de eerste instantie ook te spelen natuurlijk. Begon met covers. Ja, je begon... Nou ja, ze met de Stones zelf ook begonnen. Hoor. Dus, ja. Dus ja, die spelen eigenlijk ook nummers van de Beatles en weet ik wat. Ja, Chuck Berry en neem ze al maar op. Ja, dus zo gaat het ook. En nou ja, dan hebben we op een gegeven moment in 74 Jan en ik een singeltje geschreven, My Girl. En dat hebben we in eigen beheer opgenomen in Breda bij Tony Derne. En nou ja, dan kreeg je, dat hebben we een kleine advertentie in de krant van. En dan moesten staan, nou ik geloof het 1500 gulden waren. Dan kreeg je 250 singles. Helemaal compleet klaar. En nou ja, die verkochten we dan bij de optredens om weer wat geld erop te verdienen. Ja, want moest je hem direct van een studio opnemen? Ja, dat hebben we in Breda. Nee, ja, er waren volgens mij nog niet een van ons die een rijbewijs had. Dus Johan Lodewijk, die had net geweest. Daar in de midden in Breda, daar had Tony Dern en dat was een van de eersten die een stereo studio had toen. En toen had wij het bij hem opgenomen, toen waren er natuurlijk wel meer, maar hij was een van de eersten. Hij had ook heel veel met filmmuziek en zo is het een. En het aardige is, een jaar of 7, 8 geleden, toen kwam ik een stukje in de krant uit. Ik denk, hé, dat is Tony Dern. En toen bleek hij in Oosterbierum te wonen. Daar waar hij heen gegaan en daar heb ik nog bij hem geweest en hij wist dat ook nog wel. Hij is 2 jaar geleden is hij overleden, want anders dan had ik hem ook nog vroeg en had hij bij die cd-presentatie. Want zien we dat nummer, My Girl, dat hebben we nou ook, staat ook op een naaie cd, dat hebben we op naaie opgenomen. In wat nou, iets andere, ja, nou ja, eigenlijk de basis is wel hetzelfde. Ja, je moet net remasteren, maar gewoon echt letterlijk op naai opnemen. Ja, helemaal op naai opnemen. Ja. Komen we straks over te spreken. We nog even over die oude Tiethuis. Prachtig verhaal natuurlijk. Want hoe kwam je op Blackfire als naam? Nou, dat was zo, wij hielden stand-by en toen kregen wij via, dat ging ook weer via Alec Bauma en zo, kregen wij contact met Ad van Olm. Dat was eigenlijk een van de top producers in Nederland. Hij deed heel veel samen met Hans Vermeulen van de Sandy Coast. En die had een project eigenlijk, een single gemaakt, Do It. En daar moest een band voor komen om dat uit te voeren. En nou, hoe krijg ik dat weet bijna niemand meer, maar kwamen ze bij ons terecht dat wij dat doen wouden. Nou ja, tuurlijk, dat wil je wel doen natuurlijk, ja. Dat is leuk. Dus, maar aan dat project, daar was de naam Blackfire al aan koppel. Dus toen moesten wij, als wij dat doen wouden, moesten wij Blackfire heen gaan. Nou, dat wouden wij natuurlijk wel. Hartstikke leuk. Hè? Dat die vol waren dus.
Dat waren voorwaarden. Zo ben wij aan die naam komen. Dus toen was stand-by over. En nou, dat waren alle krek in de periode dat Mointe dan of wat Hagen erbij kwam. Dus die aangeheerd dat hele verhaal van Blackfire natuurlijk met maakt. Zo ben wij er komen. Ja. Alleen dat misleerd waar wij misschien best het eraasten over hebben. Nou, vertel maar. Nou ja, wij kregen dus dat nummer aanboden, Do It. Achterkant Little Bit of Music, hartstikke leuk nummer. En dat zou een hitje worden. Dat waren eigenlijk al voorbestemd. Er waren al een plugger aangekoppeld van Inelco, van de platenmaatschappij. En die had het voorhand gekregen dat plaatsje al regelmatig op Hilversum 3 draait was. En dat was toen de popzender. Ja. Veronica, die waren toen wel volgens mij, maar dat was al wat op de achtergrond. En dus daar worden ons plaatsje al regelmatig draait. Dus wat hartstikke mooi toen. En daarom worden we uitgenodigd in de studio bij Gerard de Vries voor een interview. En dat zou de start wezen, dat ze ons plaatsje elke uur draaien zouden en dat een hitje worden zou. Dat waren eigenlijk al een beetje een beklonken iets. Maar wat gebeurde er? Wij moesten op 4 december 1975 moesten wij naar de studio voor het interview. En op het moment dat wij daar zaten bij Gerard de Vries, in een heel klein hokje waren het. Blauw van de rook, want ja, dan was er ook nog rook natuurlijk. Het mocht toen nog, hè? Ja. Ja. En toen wij daar zaten te wachten, toen kreeg hij een briefje voor zijn neus komen van hij moest even Engelaars Nijs voorlezen. Want wat was er gebeurd? Wij waren op 4 december, of zaten wij daar in de studio, maar op 2 december, de dinsdag, waar de kaping bij Wijster begon, de treinkaping. En dat had natuurlijk heel Nederland in de besnijing. En, maar fijn, wij zaten daar te wachten voor ons interview. En toen kreeg ik moet nog even vertellen, bij die kaping op het dinsdag 2 december, toen was de machinist doodschoten en die lag buiten de trein, had een buitenkip. En op 4 december, op het moment dat wij er zaten te wachten, toen worden er nog een gijzelaar doodschoten, om het maar even grofweg te zeggen. En die worden ook naar buiten gekipt. En daar kreeg Gerard een briefje van en die moest dat voorlezen van dat Engelaars Nijs. Nou, fijn, wij hebben toen ons interview gehad, ons plaatsje is eruit. Maar wat gebeurde er toen vanaf 12 uur, die donders dat wij er zaten, tot en met de rest van de kaping, hebben ze op alle Nederlandse zenders klassieke muziek draait. Uit Piet tijd met die slachtoffers. Ja. Nou, heel mooi. Dat. Ja, maar dat hang je in plan. Maar dat hang ons plan van ons singeltje. Dus toen was die kaping over en toen worden Doe het natuurlijk nog wel draait. Hè? Onder andere de Joost de Draaier en zo, die draaide het nog regelmatig. Maar dan is er al zoveel nij aan bod, dus toen snijden wij wat ondraailijk. Dus ja, dan best flopt, zonder dat er wat aan doen is. Ja. Nou, toen hebben we dus met dat van allem, want wij hadden, Jan en ik hadden wat naaie nummers geschreven om eventueel een vervolg op Doe Het te maken. En toen hebben we het nummer Je ne sais pas daar nog bij Ad van Allem opgenomen. En die heeft dat ondertussen wel aanboden weer bij platenmaatschappijen. Maar ja, dan best voor die platenmaatschappijen eigenlijk best flopt, zonder dat er wat aan doen is. Dus dat wordt hem ook niet. En nou ja, toen is dat eigenlijk wat doorbloren. We hadden die andere nummers, hebben wij ook nooit opgenomen. Je ne sais pas wel, hebben we trouwens nooit aangemaakt. Maar fijn, dat heb ik dus nou een. Dat heb ik 50 jaar lang dat in mijn hoofd had. Ik denk, daar wil ik nog een keer wat mee doen. En ik dacht, nou is het 50 jaar waarom? Nou, dan moet het nou maar worden. Dat is een mooi jubileumjaar. Ja. Dus zo is dat gaan. Ja, komen we aan over het heden. Toch even over die tijd, want ik zeg bij hem als bijnaam, bij Dijsteen, Easy. Ja. Sissi.
Klopt dat? Dat klopt, ja. Hoe kwam ze toen die bijnaam? Nou, dat waren eigenlijk wat zo. Ik heet C. Scott. Mijn Scott is mijn achternaam. En nou ja, op die leeftijd vond ik dat wel eens wat lastig was. Wel. Dan zat ik in Loet op school en dan... Hey Scott! En daar riep hij bij achteraan. En nou, ik had er nou helemaal geen last meer van. Want toen vond ik dat wel eens wat lastig. Dus, en toen heb je voor de band, ik denk, nou dan maak ik weer Easy Ceesy, want zo noemden die jongens me wel eens. Dus ja, maar ik ben hartstikke trots op mijn achternaam hoor. Dat is een echte Beelse naam. Ja, nee, prachtig. Want eigenlijk hoe het beeld nog gaat. Maar en hoe bijnaam. Jan Giro, hè, dat is natuurlijk een verhoord van hem naam intussen in de Friese pop verhoord. Wie het in die periode dat hij van Jan Smedinga naar Jan Giro ging, naar Boekendaal, hield die de bijnaam al? Nee, dat waren eigenlijk later. Wij Heb je bij de postbank te werken? Ja, had hij niet. Jan Giro, hè? Had hij net lang zitten. Heel lang werk. Dat was eigenlijk in onze tijd. Ja. Wij hebben van 1971 tot 1980 met Stand-By Blackfire gespeeld met Jan. En daarna is dat eigenlijk toen hij met zijn piano begon. Wij zijn in 1980 gestopt met Blackfire. Nou, toen ging ieder zijn weg natuurlijk. En toen is dat overgegaan naar Jan Giro's in die Luther Jongens. Toen kwam hij hier met die Luther Jongens te spelen. En die noemde hem eigenlijk omdat hij bij die Giro werkte had. Van Jan Giro. Je had die piano natuurlijk wat later. Ja. Dus dat waren eigenlijk wat na ons tijd. Ja. Hoe is dat met hem? Want hij is natuurlijk nog wel een beetje bekend op zijn rock'n'roll leven. Hè? Een beetje, een beetje gechargeerd, maar een beetje de Herman Brood van Friesland. Hè? Ja. Dat gevoel. Ja. Hoe weer dat in je periode? Nou, eigenlijk we waren natuurlijk hartstikke jong. Wij zijn met 16 begonnen en wij waren bloedserieus. Jan ook, absoluut. Wij dronken ook nooit voor een optreden of tijdens een optreden. Na de tijd natuurlijk wel eens. Jan ook niet. Nee, absoluut niet. Dat weten een heleboel mensen niet. Nou ja, die had hij weer zo. Altijd. In het lijst staan dat wij met Blackfire spelen, dan had hij alles wat nou ja, foute vrienden noemde ik het dan maar een beetje. En toen begon dat een beetje. Maar nee, wij hebben... En wij repeteren 3 keer in de week. We waren bloedserieus. En die jongens van Beelstad, dat doet me heel veel aan ons denken. Dat was een beetje op dezelfde manier. Dus dan was het hartstikke serieus hoor. En daarom dronk me natuurlijk wel eens een beetje. Maar dat was buiten de muziek om. En ik persoonlijk moet zeggen, ik heb al meer dan 50 jaar in de muziek zitten. Maar ik doe het nog steeds niet. Als ik spelen moet, ik drink niet. Nee, absoluut niet. Nee, zelfs als ik thuis weer een feestje heb of zo en ik moet wat doen. Nee, dat hoeft niet. Daar heb ik geen last van zeggen, dan ga ik het niet doen. Nee. We gaan even door het studiowerk, correct, maar het spelen in die periode, rond 1980, waar steen je? Ben je altijd wat in die regio bleun van het beeld en Peers en Moddergaard? Eigenlijk wel. We kwamen natuurlijk wel eens wat verder. We hebben ook wel eens in Amsterdam gespeeld en Drenthe en Overijssel. Maar die muziek, dat wie... ik bedoel, dat kost elk oor al om me heen. Ja, precies. Maar had wij natuurlijk doorbroken waren met het singeltje, dan had het anders worden. Maar nou waren die eigenlijk verder niet zo interessant. Dus dan moesten ze het al hebben van de regio, des bekend was. Ja. Nou... Wat ik trouwens ook nog wel even vertellen wil. Wij waren bij Art van Olm en hebben die opnames gemaakt. En Art van Olm die waren eigenlijk heel gecharmeerd van Jan. En die moest ook regelmatig even wat voor hem inzingen. Als wij daar kwam, maar dan had hij zelf een nummer gemaakt. En Jan had het ook altijd zomaar voor hem. Had een prachtige stem natuurlijk. Wij zeiden altijd, wij hebben zijn beste tijd met gemaakt. Toen was zijn stem het mooist. Het weer een prima muzikant, toch? Absoluut. Ja, we hadden altijd inderdaad broer die zien rock en roll had. Maar als muzikant en als zanger... Dat waren absoluut hoor. En dan waren die ook hartstikke serieus. Maar voor...
Aad van Allen moest hij dan wel dingen inzingen en zo, maar dat boeide je aan verder ook niet zo. Want dat Jan toen toegehaald had, dan had hij in ieder geval landelijke bekendheid wel krijgen. Ja, Dan een had soort hij- sessiemuzikant. die had hij bij Aad van Allen wel aan de bak in. Nou, wij waren als band waren wij niet zo interessant voor hem, maar daar waren genoeg van. Maar door Jan zijn stem, ja, dat waren. Maar dat boeide Jan ook niet. Nee, daar ging hij verder ook niet op in. Nee, dus dat, ja, achteraf gezien is dat wel jammer natuurlijk. Maar fijn, het is zo gaan zoals het gaan is. En Zo is het leven inderdaad. zo is het leven, ja. Hoe vond je dat leven on the road? Ik bedoel, wie vooral weekends, denk ik. Ja, En hier met een protte optredens of net? ja, Win je mag elk weekend voort? ja, nou, elk weekend niet. Nee, dat waren een paar keer in de maand. Ja. En hoe weer de concurrentie? Ja, nou, ja, dat weet ik eigenlijk zo. Wie de protte van dit soort bands die Ja, wel, maar langs zoveel niet als nou natuurlijk. En zien die jongens uit het beeld ook, die bands, ja, ik nou niks en dat soort dingen, dat kwam wat achter ons aan eigenlijk. Dat begon wat in mijn beleving wat in de 80er jaren, toen wij al stop waren. Dus het is bij ons ook eigenlijk wat doortbloeden. Toen kreeg je natuurlijk stadigen wat minder werk. En dan zaten we ook met naaie nummers. En nee, dat vind ik niet leuk. En daar vind ik niks aan. En toen heb ik op een gegeven moment gedacht, ik trek de stekker er maar uit. Want anders krijgen we ruzie. En dan zitten we met de verdeling van het spul. We hadden een grote buscel. We hadden een PA, hadden we zelf al. En belichting. En dus toen konden we alles mooi en vrede konden we het pad en handelen. Dus dat waren ook goed. Toen waren het ook klaar. Ja, nou ja, en toen is Jan natuurlijk met zijn piano verder gegaan. En die had toch wel best wel wat succes gehad. En ik heb ook nog in verschillende andere bands zitten. Ook nou ja, Beeldse bands eigenlijk. En een top 100 band. En een hardrockband, Period. En zoals wat, een akoestisch bandje heb ik later nog zitten. Dus ik ben altijd wel doorgegaan eigenlijk. En ik heb de Legend eigenlijk ook in leven houden. Door die nummers altijd te spelen. Ja. Ik was heel vroeger al in de begin 70er jaren al met 2 oude bandrecorders aan het opnemen. Vandaar dat wij ook die nummers in de oefenruimte had ik die nummers, die eigen nummers ook alle keer opgenomen. Want daar hadden ze natuurlijk al lang vergeven en vergeten geweest. Hast du niet kunnen hoeveel nummers hij mooit kreun? Nou, wat is je uiteindelijk een repertoire? Nou, dat waren toch hoofdzakelijk covers. Een stuk of 7, 8. Eigen nummers? Ja, en dat bloeide eigenlijk ook door daarna. Ja. En ik bedoel, maar toen hadden we nog, toen met dat singeltje met Do It, toen hadden we nog wat nu dagen van, nou, daar mogen we wel wat achteraan. Ja, maar ja, toen dat misleren, toen waren daar de druk eigenlijk ook wat al. Zo van, dus dat bloedde wat door eigenlijk, ja. Stadig aan worden dat minder, we tranen nog wel op, we spelen wel. We oefenen nou ook zo nou en dan, maar ze wil staan we in het begin 3 keer in de week oefenen. Dus zo schallen dat wat achteruit. Ja. Ja. Het kerstje nog heel lang. Ja, en dan waren het ook wel goed. Dan waren het ook wel klaar. Ja. Maar ik denk, ja, die nummers, daar wil ik nou, zo ik krijg ook al, daar wil ik toch nog wat mee doen. Ja. Ja. Nou ja, dat had resulteerd in een prachtige cd. Bist u Beeldker, bist u daar binnen? Ik ben geboren en getogen Beeldker. Ik ben echt met 10 peer nu de klooiter ook in de want ons huid waren geboren en getogen Beeldker. Ons men waren geboren en getogen Beeldker. En ons huid, dat was een van de laatste slikwerkers. Dus die hebben daar in Slik het hem doodbeeld, of doodbeeld, dat maar wel dat zijn ruggen aan fladden waren. Ja. Dus ik ben daar letterlijk met 10 peren uit de klooi trokken. Ik ging al als jonkie van 4 en ging ik met ons uit naar Slik toe. En dan hadden ze van die sliksleetjes. En dan gingen we het Slik op naar die zaanplaten. En dan wormdolen voor de vissers. Nou, om poeren te maken. Dus ja, en de naam Schat
Dat is een echte Beeldse naam en die stamt in ieder geval al van laatst 1600. Toen wordt de naam Skattel gebruikt. Begin 1800 toen moest je verplicht een achternaam hebben. Ja. Maar onze naam die stamt al van die tijd. En ook uit het beeld, want een heel prof van die slikwerkers kwamen uit Brabant waar heel Ja. van dat beeldskik ontstaan is. Ja. Nee, de slikwerkers kwamen niet zozeer uit Brabant weg. Die hadden oude diek gemaakt. Die had beeld inpolderd. Dat dik 500 jaar, is inmiddels nou 55 jaar misschien. Leiden is de oude beeld gemaakt. En toen in dat gedeelte, toen waren in de Middelzee eigenlijk inpolderd. De Middelzee die liep hier aan Leeuwen toe. Ja. Aldenhoven, dat waren vuurtoren. Ja. En dat is in 500 en daar hebben die Hollanders met geholpen. Ja. Maar het latere slikwerk, dat waren toch met name Locals. gewoon uit het noorden van Friesland. Dus ooit had hem daar, kreeg als die andere man eigenlijk helemaal kapot beëligd. En toen op een gegeven moment dat werk ook nog weer omgeven aan de natuur. Want toen vonden ze dat belangrijker dat het natuurgebied wordt dan dat het vruchtbaar land was. Dus daarna hebben ze ooit nooit weer achter de CD geweest. Toen waren die ook al uit het werk vanwege rugklachten en dat hadden al die mensen. En dat waren dus stond tot de knieën in het slik en dat waren echt beestenwerk. Ja. Wat vond hij ervan dat zo'n ziet de muziek in woord dan? Ze hebben mij daar nooit in stimuleerd. Ze hebben mij er ook nooit in keerd. Ze hebben mij altijd geworden laten, maar ze hebben me nooit spelen gehoord. Nee, ze kwamen nooit naar een optreden. Maar ze vonden het verder wel prima. Ja, dat is... Nou ja, van de gestampte pot en de burgerlijke pot. En dan muziek wie je zeker in die tijd. Iets, nee, dat was niet... dat lag wat veer van hun hoor in ieder geval. Want wat voor squallen doe die in? Ik heb een jaar op MTS zitten en ik heb 2 jaar op een HTS zitten. Toen ben je het elektro en toen vond ik het best. Ik denk, ik ga aan het werk. Hier toen als muzikant. Werk je wel, want dat is al hier op een beetje semi-professionele basis gaan, had ik het idee, of niet? Dat had wel eens aan de orde geweest. Nou ja, zeker met die opnames. Toen kan ik me voorstellen dat je hem wel eens nijtocht had. Alleen, toen hebben we wel aanbiedingen gehad om eigenlijk prof te worden. Maar ik was heel jong getrouwd en ik voelde me toch verantwoordelijk voor mijn gezin. En ik denk, als ik van die muziek leven moet, dat is natuurlijk een heel onzeker bestaan. Er best altijd overleverd aan de horeca en dan is mijn krek eerder een volle zaal, dan best zo'n band. Ja. En ben er maar een paar maanden, dan is het oude deen. Ik denk, daar wil ik me niet aan overgeven. En wie in je troprutsen wie het weer een verhaal? Dan was het misschien weer een ander verhaal geweest, dus dat heb ik eigenlijk wel wat opgekeerd. En eigenlijk die andere jongens, daar waren we het ook wel over eens. Of nou op deze manier, nee. Dus, wat hij altijd dienen? Ik heb installateur geweest. Ik ben mijn carrière bij de boer begonnen. Ik 2 jaar, omdat ik heel jong getrouwd was, toen ben ik direct gestopt met school. En ik denk, is zo, dan ben ik daar al. En toen moest ik werken. En ik werkte altijd al bij een boer in de vakanties. En hij zei, dan kun je wel bij mij komen als erbij. Dus dan heb ik daar eerst gewerkt. En toen ben ik op een gegeven moment bij de gemeente Barredeel waar het nog kwam, want ik woonde in het Sjemarem. En toen was het apart nog de gemeente Barredeel met Minneska, Sjemarem, Oosterberem, Seksberem en Wienaam. En daar moesten we bij de gemeente eigenlijk een installateur gebruiken. En zo ben ik daar verzwald geraakt. En toen had Barredeel, die had nog een eigen woningstichting, een gemeentelijk woningbedrijf. Ze hadden alle gemeenten die hadden woningbedrijven. En daar hadden wij, omdat ik bij de gemeente werkte, hadden we daar ook onderhoud aan die woningen. Nou, dat was hartstikke mooi. En toen in 1979, toen ging die woningstichting Barredeel fuseren met Wonen Noord-Friesland in Sint-Anne.
En toen waren de voorwaarden eigenlijk dat van die fusie, dat ze mij met overnemen moesten. Dus zo ben ik in Sint-Anne bij Wonen Noordoost-Friesland. Toen heette dat naar Woningstichting Noordoost-Friesland. Ben ik en daar heb ik 43 jaar werk tot aan mijn pensioen met heel veel plezier. Ja. Ja. Zo, ja. Ja. Mist het wel eens of net? Nee, eigenlijk niet. Nee, omdat ik doe nog allerhande putjes bij mijn kinderen en alles in afwaard. Ik ben altijd met oude auto's aan het prutsen, dus nee, ik mis het niet. De collega's wel eens, maar nee, verder niet. Ik denk, dat is wel klaar zo. Ja. En ik heb nou mijn eigen onderhouden. Ja. Ja. Ja, dat wie het werk. En de reden is natuurlijk de muziek. Hè, wat al zeidest. Blackfire, die begin jaren 80 hij met volhouden. Het ging als een kers uit. Ja. Wie het een beslissing toch om ermee te stoppen? Nee, eigenlijk niet. Nee, we waren... Hier moet het dan zeggen. Ja. Van, jongens, zet er maar mee ophoren. Ja, nou, dat heb ik dan. Ik heb eigenlijk een sterke eruit getrokken. Omdat ik het feit dat Krekkel uitlaai van... dat ik verantwoordelijk was voor mijn gezin en zo. En ik denk, ik wil dat we dat ook op een goede manier aanronden kunnen. Wie neemt vrienden, Frank, hoor? Ja, we waren echt wel vrienden. Ja. En Jan Giro bijvoorbeeld. Had je contact met houden? Ik deed het stoppen net. Ja. Dat kwam ik goed mee met hem. Ja, wij hebben ook nog regelmatig bij hem toen hij in Parkhoven lag en in het ziekenhuis hebben geweest. En daarvoor dan zocht ik hem, had hij dan ergens spelen moest, dan in de buurt, dan zocht ik hem altijd wel even op. Ja. Maar ja, dan... Ik net mooi dreig, dus Jos die in Orgelier. Ja, dat waren heel dreig. Ik heb zijn laatste optreden heb ik ook nog meegemaakt. Dat was toevallig in Oosterbierum. Dus daar op een of andere manier speelde die daar elk jaar een keer in het dorpshuis. Dat waren ooit zo optraden. Nou, ik denk ze mooi dichtbij maar. Dus daarheen en nou, Jan spelen. Nou, toen had hij misschien 20 minuten op het podium zitten en toen was hij gewoon op. Toen kon hij niet meer. En natuurlijk de middelen. Nou, toen heb ik nog even bij hem aan de bar zitten. Die jongens die speelden even deur, maar Jan kon gewoon niet meer. En ik kreeg eigenlijk ook super geen verbinding meer met hem. Toen dat was het begin van het einde. Nou, en toen had hij toen is hij in het ziekenhuis bedaard natuurlijk. En daar hebben we hem met zijn drieën en Frans en ik hebben hem nog regelmatig opgezocht. En later in Parkhoven. Ja. Dus daar heb je nog, dat was eigenlijk best wel een mooie tijd. Want Jan was altijd fleurig, die mopperde ook niet. Hij kreeg natuurlijk ook nog wel eens wat. Dus dat waren eigenlijk, de gongsten niet met teugens heen. Dat was gewoon leuk, dat was gezellig. En we hadden lol en wat over het verleden praten natuurlijk. En ja, dat was eigenlijk best wel mooi. Het was natuurlijk niet mooi hoe hij aan zijn inkomen is, maar verder, ja, het is wat het is. Ja, nou ja, dat is meer oorskiën in mijn matten. Ja. Zie, wij ben stopt in 1980 en toen is Jans in gang gaan en Aag en ik, wij zijn bij verschillende bands geraakt en Frans, Poorten, ons bassist, Frans is er helemaal met ophouden. Die had een eigen zaak, die had fietsenzaken en hij zei, het is wel klaar, ik speel niet meer, het is wel klaar. Hij had zijn gitaar verkocht. Maar fijn te worden, en dan moet ik even op het boekje zien. Agen die worden 60 op een gegeven moment. Dat waren in, even zien hoor. Reunion Blackfire. Dat waren in 2012. Toen. Ik had ook altijd nog wel contact met Agen en met Frans natuurlijk. En toen zei het Agen, die belde mij op. Hij zei, die woonde inmiddels in Beetgemal. Hij zei, zie je, ik was 60 en daar wil ik eigenlijk wat een uitgebreider feest van houden. En dat zou het leuk wezen als we nog eens een keer spelen konden. Ja. En ik zei, dat is prima, om mij hest, maar ik zei, Frans, daar moest dan maar eens achteraan, want ik heb er wel verschillende keren met Frans over gehad. Mogen we niet nog spelen? Nee, Frans, die had er geen simmer in. Die had er geen simmer in. Maar, dus ik zei daarna, zo, laat het erin, dan moest het maar horen. Dus, een week later of zo,
ik krijg een telefoontje. Frans aan de lijn, heel scruten. Hij zei, Agen heeft me beld. Ja, ik zei, ik weet er wat van. Nou, hij zei, misschien moet ik het toch nog maar eens proberen. Nou, ik zei, dan kom je eerst maar bij mij thuis, dan gaan we even... Nou, een week later, toen had hij het helemaal weer te pakken. En wat Frans, die kon niet Noord lezen, maar dat was echt een muzikaal talent. Die had zo'n goed muzikaal gehoor. Die moest het ook alle keer op gehoor doen. Dus dat waren leuk natuurlijk. En nou, toen Hagen en toen leefde Jan natuurlijk al niet meer. Nee, hoe was dat? Ja, nee, die leefde niet meer. En dus toen het bij Hagen, daar had Nelly Kleefstra het met zong. Want toen op dat moment speelde ik met Hagen en Nelly in Van Nelly, hè? Ja. Daar heb ik ook nog een skoftje in gespeeld. Ja. En dus dat was weer het begin van want toen hadden we dat een en toen zeiden we, nou, dat is eigenlijk best ook wel leuk. En Frans ook, ja, we moeten al deur gaan. Nou, dus toen ben we dan met verder gaan, ja. En toen hebben we natuurlijk de nummers weer oppikt, de eigen nummers en ook de covers. Eigenlijk hebben we toen ook alleen maar covers gespeeld die we vroeger ook al speelden. Dat waren echt onze nummers geworden. Dat hadden we heel in onze eigen uitvoering gemaakt. Dus dat was een mooie tijd. Maar ja, toen helaas kwam Frans ook op 61-jarige leeftijd te overlijden. 2018 hadden we het dan hoor, hè? Ja, 2009 in die geval. Of niet ooit? Ik moet Nou, even, 2018, ja klopt, dat heeft gelijk. Ja. In december 2018. Dus ja, dat was wel een verdrietige boel. Maar ja, we hadden al gezegd, we gaan nog deur met die jongens van toen. De Douwe Leeuwen op drums en Peter de Haas op bas en Jan Braaksma. Dus toen ben we nog een tijd deur gaan. En nou ja, tot eigenlijk dit moment, toen ben we wat gebrouilleerd raakt. Dus ik heb in mijn uppie met gastmuzikanten heb ik die nummers toch opgenomen. Want omdat ik dat het hout had en ik denk dat we ik nou dit jaar ook doen, omdat het een jubileumjaar is. Ja. Dus zo is dat ongeveer gaan. Ja, en waar is die nummers dan opname? Ik heb die nummers opgenomen met Rick Meijer en Nico Oudhuizen. We hadden de gitaren hebben bij Rick opgenomen en Nico had de zangopname gedaan. Nico had het indrumd. Ja. En die had de productie gedaan natuurlijk. Ja, geweldig. En we hebben Bas Kleine uit Dokkum er nog bij gehad voor wat mondharmonica erin. Ja, een hele goede trouwens. Ja, zeker weten. Ja, daar ben ik ook heel erg wijs met. Ja. En Arno Darkenbout die had nog toetsen inspeeld, Hammond. En hartstikke mooi. Die speelt volgens mij inmiddels bij het Pink Floyd project. Ook een hele goede toetsenist. Fantastisch. Een heel fantastisch aardige jongen. En dat is met Bas Klein ook zo trouwens. Jongen, ook een hele leuke lui. Dus ja, daar ben ik heel trots op eigenlijk. Ik heb de zangpartijen, de mannelijke zangpartijen... zelf en de gitaarpartijen en Rick natuurlijk, de gitaarpartijen, die had de baas ook ingespeeld. En Menke had er nog wat backing vocals. Menke Adema, de Shores, ja. En van één nummer hebben we een duet gemaakt, Menke en ik de Gaar. Dat staat ook op een cd. Had nog een poging die, ik wil er redden hoe maar om man als Jan Braaksma en die club, om die er weer bij te belokken of net? Want zij je bent wat verbroeieerd. Ja, het wat Utelkoor sporten. Ja, dat is wel min of meer een poging, maar dat beteerde niet goed, dus dat hebben we maar zo laten. Ja. Dus, ja. Mooi jammer, want dat wie wel mooi was. Ja, dat is ook zo. En verder week er eigenlijk ook niet veel in gaan. Dat komt wel weer eens goed. Ja. Nou, even. Je hebt een prachtige presentatie horen in de grote kerk. In de grote kerk, ja.
Daaraan en om, want dat is die cd ik vooruit kwam, best de studio in West. Je leidt nog een cd en dat is van, nou, dat is net het minste label uit Nederland, het Excelsior record label uit Amsterdam. Wat is dit voor? Wat is dit? Het is een soort verzamel-cd? Het is een verzamel-cd, Clap Your Hands and Stamp Your Feet. En dat is eigenlijk gemaakt door een jongen uit Utrecht, Jos. Dat staat er wel ergens in zijn naam. En een platenverzamelaar uit Engeland. Wils, die van achternaam. Ik ben even, dan moet ik direct even opzoeken. Ben je even zijn naam kwijt? Ja. Maar daar heb ik op een gegeven moment contact met gekregen. En die verzamelt al die oude glamrock nummers. En die had weer contact met Jos Huppelepup hier in Utrecht. Die heeft mij ook nog wel beld. Robin Wills. Robin Wills, ja. En Jos de Roos, ja. die zouden het leuk vinden om, of die waren al hiermee bezig. En nou, toen zou het leuk vinden dat wij daar ook... nou ja, tuurlijk, dat is hartstikke leuk. Dus zo ben wij daar eigenlijk inderdaad. En, Nou ja, je stond toch even een naam op. Bonnie Sinclair, Ja. Catapult, BZN zit je nog in van op. Ja. Nou, zo kijk ik nog wel even terug in. Ja. Maar ja, toch wel mooi dat je hem daar als Blackfire ook nog bij staat. Ja. Hè? Ja. Ja. Keer een foto ook in het boekje verzetten. ja, dat waren eigenlijk... Daar staat mooi erbij het drummer. En dat is natuurlijk niet erg. Alleen dat waren nog uit de stand-by-tijd. En zijn Hagen, die zat er toen in de Blackfire-tijd bij. Maar ja, fijn dat... Ja. En dat is nog zo. Dat is... Ja, dus hij is het al. Ik boer 50 jaar na datum, boek. Eigenlijk weer een, nou ja, een soort reunie weer tussen net, maar wel een soort statement del zetten van, nou ja, dit weer Blackfire. Wie is bang dat het oors verdwijnen, Ja. het verhaal Ja. of zo, of de muziek? Ja. Bij welk gevoel hast dit oppakt? Ja, dat het verhaal verdwijnen zou, maar ook die nummers. Ja. En met name die nummers, want ja, zonder jezelf bebost te klappen, maar het ben stik voor stik ben het mooie nummers. Je ne sais pas, it's a fact. Do you want to help me? My girl, my little lover. En hast er ook nog 12 langere versies. Ja, Die de langere versie, daar zit wat een langere mond had. maar die 4 nummers, vondst, die wil ik vers lezen. Ja, ik denk dat is zonde dat weg wordt. En ook voor mijn kinderen eigenlijk. Maar ja. Een soort nijlittenskip. Ja. Een soort legacy. Ja. Dat is een raar woord, vind ik dat altijd. Maar hoe wie dat om, want het is bij jonge muzikanten, jonge mensen, de jongere generaties, gist dan zo'n project daar zetten. Nou, je bent old school en dan is die oude nummers weer. Hè? Ja. En die zit ongetwijfeld nog wel in die holle gaan, maar wat voor emotie is daarbij? ja, nou dat was wel heel bijzonder hoor. En ik moet zeggen, Rick en Nico die vonden dat eigenlijk ook wel heel leuk. En wij hebben ook geprobeerd om het wat klinken te laten na in de 70er jaren. Hè? Niet een te moderne productie. Nee, want dat boek Jan nog vreemd. Want hoe waren je hem, in welke categorie waren je hem in de jaren 20 Delft zet, maar als wat voor band? Nou, eigenlijk in die tijd van want ik had verschillende dingen lezen. Ja, we waren weer een soort van glamrock. Ja, dat lees ik, ja. Daar kist ook nog in het hoesje van de cd's in dat we de glade pakken aan hebben. En, maar toch muzikaal. En de hoge schoenen, dan krijg je Slade en Mut en dat soort bands. In die tijd voelden wij wat. En daar worden we natuurlijk wat indruk door dat nummer Do It. Want dat is ook zo'n glamrock nummer. Ja. Nou, en dat vonden wij wel leuk natuurlijk. Dus wij passen ons daarop aan. Nou, ja, maar Rick Meijer woont je hem dus dat gevoel. Ik weet wel een beetje waarom erin. Hoe doe je dat dan? Analoog opnemen of? Nee, het is wel digitaal opgenomen hoor. Want zien Hart van Holm, die van vroeger, daar hadden we natuurlijk de analoge studio nog met een 16 sporen Ampeg. Maar dat is gewoon digitaal opgenomen. Maar toch wel zien de techniek natuurlijk met effecten en zo, nou wel zo dat het klinken laten kist zoals het wist. Hè?
En we hadden ook gewoon, ik zei, ik wilde niet alle toeters en bellen in. Hè. Ik wil wel dat de basis gewoon eerlijk blijft. Gewoon rock, huppakee, recht moest toe, net recht aan. plot produceerd worden. Nee, gewoon recht toe, recht aan. Lekkere harde snare erin. Dat heb ik heel bewust... heb je dat zo deed. Ja. En ik had mijn oude bandrecorderopnames natuurlijk nog van die nummers. En dat heb je een beetje als leidraad gebruikt. Wat ben je al in op de broeken, die band? Ja. Maar die hek ooit al eens een keer digitaliseerd. Ja, maar ik 50 jaar dan wordt het nog wat minder natuurlijk. Ik draai ze nog wel eens en ze zijn nog wel te gebruiken. Maar ze wordt die vorm horen, hè? Ja. Bijzonder. Alleen ik had van allem... Sorry. Ik had van allem ook vroegen want ik vertelde al dat Jan daar ook nog wel eens dingen in zingen moest. En we hadden nog wel eens wat opgenomen. Had ik die opnames ook nog van hem krijgen kon. Nou, hij zei... Ik denk niet dat het gaat lukken, zoiets. Want hij zei, die banden, ten eerste, ik heb het niet goed gearchiveerd. Dus om het waarom te vinden, dat zou een hele tour wezen. Maar dan moest die baan, die moet eerst bakt worden. Die moet letterlijk in een oven om die oxidelaag te fixeren. Want doe dat niet, dan is het kans dat die hele boel eraf feest. Dus dat gaat helaas niet lukken. Want ik ken me nog wel een nummer wat Jan in zong had. Dat ik denk, goh, ik wou wel like dat nummer nog gaat verstel. Maar ja, dat gaat niet meer lukken. Dus dat was dus analoog, ja. Maar mijn baan, ik moet eerlijk zeggen, het is nou 2 alleen denk dat ik ze verleden draait. En toen waren ze nog goed, hoe het nou is, dat is al wacht. Maar daarom heb ik ze wel digitaliseerd, want ik denk, dan heb ik tenminste een backup. Nou ja, het begon met oude plaatopnames, maar zien we het sinds ook op Spotify. Dus het cirkeltje is wel een beetje rond, hè, eigenlijk. Ja, ik wou natuurlijk iets tastbaars hebben om u te geven. Maar ja, er zijn tegenwoordig een heleboel mensen die niet alleen de cd-speler meer in huis hebben. Nou ja, vinyl is wel heel populair, hè? Ja, dat is populairder dan cd's. Ja. En dus een heleboel, die hebben niet meer een pick-up, die hebben niet meer cd-speler. Die doen alles via de Spotify, en YouTube en dat soort dingen. Ja. Dus ik denk, dan moet het er ook maar op. En dat vind ik dan ook wel leuk. En dan komt zelf ook weer wat naar je dingen te. Nou, ik was altijd nog steeds zo. Ik draai ook heel veel opeens nog. En die pick-up, die hebben mij nooit uit de huis geweest. Nee. Dus... maar nou met Spotify, dat is toch wel leuk. Ja. Ik kwam dat nummer van Johannes Riepma natuurlijk, van Abe. Nou, dat is natuurlijk een fenomenaal mooi nummer. En hoe hij dat zingt ook, prachtig. Nou, Johannes Riepma, echt dus van deze tijd, hè? Ja. Maar ik heb altijd wel wat fan van hem geweest, hoor. Sinds die tijd dat hij toen met in het aan een voice. Ik denk, dat is het wel. Maar als die opname, nou, dat is me licht ook wel gehoord. Ik vind het geweldig. Ik vind het echt zo goed. Ja. Hoe die dat brengt. De bloed net helemaal hingen dus, begreep ik wel. Nee, zeker niet. Nee. Je hebt een mooie presentatie gewoon hier leven hoor in de grote kerk. Hoe wie dat? Want we doen 150 man, volle bak. Ja. Ik geloof dat zelfs Beeldstar daar nog wat geholpen had. Vertel eens, wat voor feestje wie dat? Ja, nou, het waren hartstikke gezellig eigenlijk. Dat sowieso. Het waren eigenlijk ook wat een grote reunie van natuurlijk Bilkens. En ik had niet specifiek mensen nu nodig. Er waren ook in entree, dus je kon er zo in lopen. Er waren ook letterlijk in drempel. Nee, het was hartstikke gezellig. En heel veel muzikanten waren er. En dat is dan ook wel mooi. We hebben er altijd toch wel een leuke band met anderen. Ik heb met die jongens van Beelster, die ben natuurlijk veel jonger. Nou, die hebben mij hartstikke mooi geholpen. Ja. Simon, die heeft me nou wat geholpen voor wat reclame te maken. En Martin, Simon Wiegersma, hè? Ja. Simon Wiegersma en Martin. En zo is het mooi. En ik vind het ook mooi
om je opvolgers als het ware daar nog wat bij betrokken te wezen. Ik vind een hele leuke band, ja. Hast je hun al eens een live show op? Ja, meerdere keren, zeker. Ja, dat is, ja hoor, ik vind het echt prima. Ze zie je nog een gitarist. Ja, dus ik weet het. Nee, dat ga ik niet meer doen. Ik probeer Blackfire nog in leven te houden. Wat best van doel, of wat dorst nog nou, maar de band, de cd is uit, het feestje is weg, het staat op de streaming, het is perst op een cd. Dat is wel clear. En nu dan? Ja, nou, ik was op een gegeven moment alleen over. Ik ben met een eigen bezetting bezig. En daar ben we ook al met aan het oefenen met Sjouke Holland. Die zit in ACDC Tribute Band. Huibert de Rosie, die is bassist. Daar heb ik vroeger ook al met in de band speelde, dat is Sjouke Basten. En Tom Zwart, die heeft van vroeger uit ook wel wat bekend met de Midnight Ramblers en zo, die drumt. En ik ben eigenlijk nog wat op zoek naar een zanger-gitarist erbij. Dan ken ik... Want ik doe nou de leadzang ik wil toch ook eigenlijk weer wat meer met mijn gitaar doen. Dus ik wil het wel proberen om het in leven te houden. En eigenlijk om Schöne Pa ook wat te promoten. Want ik denk dat dat wel een nummer is dat toch wel altijd oppikt wordt. Misschien wat doen kunnen in de omgeving. Dat zou ik leuk vinden, ja. Blackfire is still alive. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Wat ik ook nog even vermelden wil bij die opname van Schöne Pa, dat laatste refrein, daar hoort Young Hero zingen. Dat hebben we uit de opname gehaald bij Art van Almweg van 1975. En dat hebben we daarin kopieerd, zeg maar. Dat kent tegenwoordig natuurlijk ook met... dat is huiveringwekkend mooi. Ja. Zie, en ik zing die eerste deel lied en dan hoort er een Jan. Ah, geweldig, prachtig. En dat zou ik nou ook altijd. Wij hebben die mooiste tijd met maken. Toen had die jongen zo'n geweldige stem. Ja. En later ook nog wel, dat wil ik niet zeggen, maar toch, dan hoorden ze de tand destijds er ook wel doorheen. Ja. En toen waren het hartstikke puur. Ja. Nou, het werd je vol even legacy heen. En na je lidmaatschap bewaar je worst. Wat is belangrijk dat wij herinneren van Blackfire en die? Nou, ja. Dit verhaal een beetje wat krijg die na? Ja, eigenlijk wel, ja. En ik vind het ook wel mooi, dat verhaal van die treinkaping. Dat was natuurlijk wel heel bijzonder, want hoeveel pech kun je hebben? Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb de Molukkers er nooit lelijk om aanzien. Want ik snapte dat ook wel wat. Dat zij hierheen komen binnen en dat ze zijn eigen staat krijgen zouden. En dat eigenlijk mooi wat aan de kant komen was door de Nederlandse regering. En sinds ze aan het misschien niet zo doen moeten, maar toch, op een gegeven moment best een einde raar, denk ik. En dat was met hun toen zo. Ja. Dus dat kwam precies op ons paard. Dus dat het wel invloed had op onze band. Niet alleen negatief, maar ja, dat was er zo. Dus daarom vind ik dat wel leuk om dat verhaal nog een keer te vertellen. En verder hoop ik dat ze ons ook wat herinneren aan de hand van die nummers. Dat hopelijk vindt men het leuk. En ik krijg er goede reacties op. Dus dat is mooi. En verder heb ik niet de illusie dat nou een grote hits worden zullen of zo. Het mijlt niet. Ja, dat mag wel. Hè. Dat zou wel leuk zijn. Dat zullen ze pannen wat doen ze. Maar voor de rest het spelen vind ik nog steeds leuk. Dus hopelijk kan ik dat nog een aantal jaren volhouden. En, ja, maar ik had net het idee dat je als oude rocker onteindstierst of zo. De best volgens mij behoorlijk fit en zo'n. Ja, gelukkig wel. En je kunt lekker spelen, behoorlijk bij stem. En vooral gitaarspeling gaat nog goed dus. Ja. Ik heb wat roos in mijn duim, maar uiteindelijk kan er nog... Daar kan je omheen spelen. Daar kan ik nog wel wat power akkoorden en daar kan ik wel wat omheen, gelukkig. En, ik moet niet klagen.
Nee, en hopelijk kan ik dat nog wat jaren doorzetten en dan zien we het wel. Ja hoor, ik vernuiver me wel. Dank u wel. Graag gedaan.